In deze video ga ik je leren hoe je sneller over Spanje kan rijden in deze track guide vol met tips en tricks. Zoals altijd, laten we beginnen. Na het vrij lange rechte stuk op Spanje komen we aan voor de eerste bochten. Bij bocht 1 wil je remmen op het moment dat de groene run-off area weer begint aan je linkerkant. Het is belangrijk om links naast de curb te rijden over het groene gedeelte om weer zoveel mogelijk van de baan te gebruiken en de bocht zo ruim mogelijk voor jezelf te maken. Alleen let op dat je niet te veel naar links rijdt, want dan kan dit gebeuren. Wanneer het groene run-off area gedeelte weer begint, precies op dat moment ga je remmen en ga je af op de eerste bocht. Bij zowel bocht 1 en 2 is het belangrijk om zoveel mogelijk curb te pakken, maar het is belangrijk dat je dit vol overtuiging doet, want als je dit een beetje half-half doet, dan is de kans erg groot dat je gaat spinnen. Voel je je er dus niet comfortabel bij, dan kan je beter eromheen rijden, maar het is sneller om er vol overheen te gaan. Dan bij bocht 3 wil je de lijn zo kort mogelijk houden. Het is niet zo realistisch, want als je dit in het echt doet, dan zou je heel veel wrijving creëren op de banden, waardoor je minder topsnelheid haalt. Maar in F1 2021 werkt dat niet zo en wil je eigenlijk de kortste route op de baan rijden en daarom wil je deze bocht zo kort mogelijk houden. Dan voor bocht 4 remmen wij iets voor het reclamebord, maar eigenlijk wil je remmen als je er net onder rijdt. Hier remmen we dus net iets te vroeg en verliezen we wat tijd mee. Dan is het daarna belangrijk om goed de binnenkant van de bocht te pakken, want je wil zo snel mogelijk weer op je gas gaan. Dan komen we af op bocht 5 en daar wil je remmen als rechts van je de groene vangrail reclameborden van Rolex net buiten het beeld is. Op dat moment rem je aan en wil je ook hier weer zo goed mogelijk de binnenkant van de bocht pakken. Dit is ook een bocht waar trailbraking weer zo enorm belangrijk is om goed de bocht te halen. Uitkomen van de bocht heb je veel grip, dus probeer zo vroeg mogelijk op je gas te gaan. En dan komen we af op denk ik de lastigste bochten van het circuit. Deze links-rechter is elke ronde een uitdaging, helemaal in de race, want het zorgt altijd voor overstuur die je moet opvangen. Ik rem hier vlak nadat de curb rechts begint en kom in deze ronde eigenlijk veel te wijd uit. Je wil met je linkerwiel op het groene gedeelte links van de curb zitten, want zo heb je meer snelheid voor de bocht naar rechts. Ik verlies hiermee dus eigenlijk heel veel tijd. En dan voor bocht 8 probeer je eigenlijk altijd weer de balans van de auto te vinden en zo vroeg mogelijk op je gas te gaan, zonder te spinnen en zonder een track warning te pakken. Want als je ook maar iets te ver naar rechts gaat, heb je al snel een track warning in deze bocht. We gaan nu door naar bocht 9 die in F1 2020 voluit was, maar in F1 2021 vind ik het fijner om heel even te liften. Zoals je kan zien blijf ik ook in de 6e versnelling. Dat vind ik ook fijner omdat ik in de bocht ook liever in de 6e versnelling rijd zonder terug te schakelen van de 7e versnelling. Ik stuur in zodra de curb links eindigt en dan zie je ook dat ik in de bocht heel even lift, want anders kom ik te wijd uit. We komen nu precies goed uit qua track limits en schakelen door naar de 7e versnelling. Op dit rechte stuk kan je ook je DRS aanzetten en gaan we door naar de bocht waar trailbraking enorm belangrijk is. Voor bocht 10 remmen we op het 100 meter bord en nu ga je zien dat trailbraking zo enorm belangrijk is, want we remmen echt tot aan het midden van de bocht om de auto zo net op tijd af te remmen voor deze bocht. Zoals je ziet remmen we in het midden van deze bocht nog steeds. Doe je dit niet, dan schiet je rechtdoor en haal je de bocht niet. En daarom is trailbraking zo enorm belangrijk. Ik neem de bocht in de 3e versnelling. Je kan ook voor de tweede kiezen als je dat fijner vindt. Ik heb ervoor gekozen om in de 3e versnelling te gaan, want dat vind ik uitkomen van de bocht ook fijner. Ook om op te trekken in de 3e versnelling. We zitten nu in de laatste technische sector en in deze sector gaat het veel over gevoel en vertrouwen hebben in de grip van de auto. Voor bocht 11 lift ik heel even en dan voor bocht 12 probeer ik zoveel mogelijk snelheid mee te nemen door de bocht zonder te ver naar buiten te komen. Je wil niet verder dan waar ik nu zit aan de buitenkant komen, want dan verlies je weer veel tijd. Uitkomen van deze bocht wil je zo vroeg mogelijk op je gas gaan en aan de linkerkant uitkomen van de curb op het groene gedeelte om zo weer zoveel mogelijk gebruik te maken van de hele baan. Voor bocht 13 remmen we ook weer op gevoel. Het is iets voor de zwarte box die je linksboven ziet en dan remmen we en sturen we bijna tegelijkertijd in. Uitkomen van bocht 13 wil je de auto weer zo snel mogelijk naar de rechterkant van de baan krijgen voor bocht 14 die er alweer meteen aankomt. Ik rem iets voor het reclamebord die boven de baan hangt en schakel terug naar de 2e versnelling. Het is belangrijk dat je de eerste bocht niet te snel neemt, want dan kom je verkeerd uit voor de tweede bocht en moet je lang wachten voordat je weer op je gas kan gaan. Terwijl je juist met het lange rechte stuk wat eraan komt, zo vroeg mogelijk op je gas wil gaan. De bocht naar rechts, ook de binnenkant van de bocht proberen te pakken en dan zo vroeg mogelijk op je gas gaan voor het lange rechte stuk. Ik short shift naar de 3e versnelling en ga daarna zo vroeg mogelijk op mijn gas. De laatste bocht is makkelijk vol gas en dan kom je weer af op de finish. Hiervoor zit nog een DRS en deze zet je natuurlijk weer zo vroeg mogelijk aan. En dan heb je een ronde op Spanje gereden. Heeft deze track guide jou geholpen? Hit dan de like button en abonneer op mijn kanaal als je dat nog niet hebt gedaan voor meer F1 2021 track guides. Bedankt voor het kijken.